Hallo lieve mensen, leuk dat je weer kijkt naar een nieuwe video. Ik ga vandaag mijn koala en panda stempels gebruiken. Je ziet ze hier in het Nederlands en in het Engels. En zoals je ook kunt zien zijn ze gespiegeld aan elkaar. Ik ga stempelen op kraftpapier. Dat is deze. Ik laat even zien het nummertje. En dat is mooi dik papier. Dus je kunt er ook kaartjes van maken. Ik gebruik altijd tags. En op dat papier ga ik stempelen met Archival. Archival inkt is mijn favoriet. Dit is koffie, een bruine kleur die dus heel zacht tegen het kraftpapier komt. Ik wil graag niet van die hele harde lijnen. Die maak ik liever zelf nog met een fineliner. Hier heb ik hem al gestempeld. Zie je? Dan krijg je een zacht resultaat als dat je zwarte harde lijntjes krijgt. Kan ook hoor, maar ik vond dit leuk om te combineren. Straks met de potloden, Derwent potloden. Daar ga ik mee werken en laat ik jullie zien hoe dat samen gaat. Hierbij mijn collectie zeg maar. Ik heb niet heel veel hoor. Ik heb zo'n rolletje. Dat is van Kangaroo. Nou, maakt niet uit. Daarboven kan je dan, omdat hij wit is, de kleurtjes aangeven. Zodat je ze makkelijk weer op kan bergen. Wat ik belangrijk vind om te vertellen is dat als je een blik aanschaft van Derwent, dat je dan een bepaalde samengestelde kleurencombinatie krijgt. En soms mist er dan nog wel wat kleurtjes bij in. Dus mocht je een blik bestellen, kijk even bij jouw winkel of ze ook los verkrijgbaar zijn. Zo kan je altijd de missende kleuren toevoegen. Zoals bijvoorbeeld in zo'n 36 set zit geen oranje. Je mist wat roze, zoals je hier kan zien. Sommige kleuren heb ik al wat toegevoegd en sommige heb ik weggelaten. Nou, in ieder geval, als je ze los kan bestellen, dan kan je zelf je setje samenstellen. Nou, welke kleuren ga ik nu gebruiken? Ik heb natuurlijk wit nodig. Voor het wit van de panda. Lichtgrijs. Ik heb blauw nodig. Dat is deze kleur. Dan gebruik ik heel licht roze. Ik heb geen felle roze kleur. En ik ga wat roze maken met rood. Dus ik ga dat blenden samen. Dan ga ik de cupcakejes paars maken. Dan heb ik een soort van lila kleur. En een donkere paarse kleur. Wat hebben we nog meer nodig? Een lichte kleur voor de cupcakejes. Met een middentoon. Dus voor het cakeje zelf zeg maar. Nou, dan kunnen we aan de slag. Ik ga je stap voor stap laten zien welke potloden ik ga gebruiken. Ik vergeet het grijs. Ik heb nog lichtgrijs nodig en donkergrijs voor het wit, zeg maar, om dat schaduw te geven. Nou, die kan even aan de kant. Ik laat je stap voor stap zien welke kleur ik ga gebruiken. Ik begin met de lichte grijze kleur. Oeps, daar ging iets mis. Ik had je natuurlijk beloofd om alles stap voor stap te laten zien, maar ik was vergeten de video aan te zetten. Nou, we pakken het hier even op. Ik moet nog best wel wat dingetjes kleuren. Ik begin even met de multiliner. En dat is een fineliner. Deze is van Copic, maar je hebt verschillende merken natuurlijk. Ik zet even de pupillen eraan, zodat ze wat meer naar voren komen. Want ik had natuurlijk ook niet met zwart gestempeld.
En met een fine liner, bijvoorbeeld deze edding, een witte gelpen moet ik zeggen. Even wat highlights bij de oogjes. Nou, de panda is in principe zover klaar. We gaan verder met de cupcakejes. Die gaan we eerst met deze kleur licht opzetten. Dus waar het licht op valt. Dan met de middentoon. Net onder waar het licht zit. Iets donkerder maken. En even blenden. Dat is die. En dan gaan we met de donkere kleur de schaduw aangeven van het cakeje zelf. Door hier aan de onderkant. Een beetje blenden met de middentoon. Kijk, dan ziet dit er zo uit. Dan gaan we vervolgens de cupcake roze maken. Ik begin met heel licht roze. Bovenaan ook weer. Waar het licht op valt. Waar het licht op valt. Dan de middentoon van het paars. Die zit ik daar weer net onder. Zo, en dan natuurlijk de donkere kleur paars. Die gaat daar weer onder en die zorgt weer voor de schaduw. En vervolgens blend je dan de kleuren weer door elkaar. Met elkaar verbind je dat weer. Dan komt dit er zo uit te zien. De cupcakes. Nou, we hebben natuurlijk nog een kers. Kers op de taart, kers op het cakeje erbovenop. Daar hebben we een rood voor. Eerst zet ik licht op. En vervolgens het rood eronder. En nog wat schaduw. Zo. Tadaa! Ja, vervolgens is alles wel een beetje klaar. En gaan we verder met de finishing touch. En dat doen we met een fine liner.
het neusje maken we mooi zwart. En het mondje. En dan geven we her en der wat haartjes aan, weet je, het fluffy gedeelte. Zodat het net wat meer gaat leven. Vaak als je stempels inkleurt, dan verdwijnen de fijne lijntjes die ik heb getekend. En soms kun je ze ook sowieso een beetje overdrijven. En dat is met een vacht wel heel erg leuk. Om gewoon her en der even de haren eruit te laten steken. Dus dat gaan we even rondom doen, rondom het zwart. Zie je? Straks gaan we ook met wit aan de gang. En we gaan straks met wit ook natuurlijk het witte gedeelte even wat extra haartjes geven. Maar ook dat wit wil ik graag wat schaduw geven. Vandaar dat ik her en der zwarte streepjes zet bij de witte vacht. Nou, nu die witte gelpen om de witte haartjes aan te zetten. En dat gaat zo rondom zijn bolletje, zijn buikje en zo verder. Ja, jullie wilden graag dat ik een video opnam in real life, dus real time. Dus vandaar dat het zo lang duurt zoals het duurt. Dus ik ga ervan uit dat als je zelf denkt van nou, ik snap hem wel, ik wil even verder kijken. Dan spoel je gewoon lekker zelf door. Oké? Nou, tot zover de panda. De panda is eigenlijk wel helemaal klaar. Ik ga nog even met een gelpen wat extra wit aanzetten. Net even wat extra accent. Dat is deze.
En dan begin ik bovenop de kers. En langs de randjes van de cupcake en zo verder. Ik wil toch nog heel eventjes met paars, de donkere paarse kleur, heel even de schaduw nog even wat dramatiseren. Zodat het nog weer even wat meer diepte krijgt. Tadaa, nou is die klaar. Ik ben er wel tevreden mee zo. Maar omdat hij zit, vind ik het fijn om ook een beetje een ondergrond te geven. Dat hij niet in de lucht zweeft. En dat doe ik met de grijze kleur. De grijze kleur een beetje onderaan zetten om wat schaduw te geven. Nou, hij was natuurlijk helemaal klaar, maar omdat ik een beetje perfectionistisch ben, kan ik nog wel uren doorgaan om allerlei lagen aan te brengen. Dat is natuurlijk eigenlijk helemaal niet nodig. Nou, hij is gewoon klaar. Dit is hem geworden en we gaan verder met de koala. Hopelijk gaat het wel lukken met de koala om het stap voor stap te doen. Hier heb ik hem afgedrukt. Ik ga beginnen met lichte kleuren op te zetten, licht grijs. Ik heb hierbij de wat warmere grijze kleuren. Dat zijn deze. En die. En ik heb natuurlijk roze nodig voor de oortjes. Ik gebruik deze hele lichte kleur. En ik zet daar tegenover rood. Ik heb geen roze. Dus ik moet de roze maken. En dat doe ik met deze twee kleuren. Nou, zoals ik al had verteld, zijn de stempels in spiegelbeeld. Dat wil zeggen dat dit de Nederlandse versie is. Zo hangt hij op zijn kop. Je kunt natuurlijk de stempel omdraaien. En dan is het net of hij aan een tak hangt, op de boom klimt. En in het Engels is dat net andersom. Dan gaat de boom vanaf de andere kant. Ik zal het wel eventjes laten zien aan de afdruk die ik zo meteen ga maken. Dat is die. Zo zie je ze. Dat is de spiegelbeeldversie, zeg maar. Dat is de Engelse en de andere is de Nederlandse. Zo moet ik het eigenlijk laten zien. De takken die gaan dus naar elkaar toe. Zie je? En als je het omdraait, dan krijg je natuurlijk het negatief. Het spiegelbeeld. Dus we gaan met de Nederlandse aan de slag. En die heb ik dus op zijn kop gestempeld. We beginnen met de lichtgrijze kleur, dus de zon, het licht komt van boven. Van onder is het dan donkerder, dus bovenaan zet ik dan de lichte kleur op. Aan alle gedeeltes waar het licht van boven komt. Dus zijn kontje en de onderkant van zijn gezichtje. En zo verder zijn voetjes. Om vervolgens de middentoon te nemen en die tegen het lichte gedeelte aan te zetten. En zo steeds donkerder te maken naar beneden. Dit was eigenlijk precies hetzelfde
Zoals ik de panda ook heb gedaan, wat je niet hebt gezien. Dus van licht naar donker. De lichte gedeeltes eerst, dan de middentonen en straks de donkere grijze kleur. En zoals ik al zei, vervolgens de donkere kleur helemaal onderaan. Ja, ik wil hem altijd omdraaien, omdat ik hem dan recht in zijn oogjes kan kijken. Maar dat is natuurlijk niet handig. Want als je hem omdraait, dan klopt de schaduw niet meer. Dan ga je daar de schaduw aan de verkeerde kant zetten. Dus een tip van Flip, hou hem zoals je het kaartje ziet. En vervolgens pak je de middentoon weer op om de lichte en de donkere kleur met elkaar te verbinden. Zodat je een zacht geheel krijgt. En als je denkt van nou, hier mag het nog best even wat donkerder, dan zet je opnieuw even de donkere kleur aan op de laatste onderste randjes. Nou, tot zover het grijze gedeelte van de koala. Ik denk dat hij zo wel een mooi geheel geeft. Dan blijf je natuurlijk altijd bezig. En voor zijn neusje ga ik een highlight aanzetten met blauw. Ik wil dat zijn neusje meer een beetje een donkergrijze gloed krijgt. Een beetje een blauwgrijze gloed. Vandaar het blauw.
En vervolgens zet ik deze kleur grijs er tegenaan. Dat is een andere grijze kleur als wat ik voor zijn vachtje heb gebruikt. Deze kleur is wat kouder. Het is een beetje een koude grijze kleur. Om tot slot zwart op te zetten. Zwart aan de randjes. Eigenlijk is het een beetje een zwart gekleurde neus, denk ik. Ik heb ze nooit in het echt gezien, maar zoals ik op plaatjes kan zien. En die zwarte kleur die zet ik aan de zijkant neer. Blend ik het dadelijk nog met grijs. Dan wordt het meer één geheel. Gaan we verder met de oortjes en de voetjes. Alles wat naar mijn mening roze mag zijn. We beginnen met de lichte kleur op te zetten. Heel licht. Ik heb natuurlijk geen felle roze, dus ik ga zo meteen met rood blenden om daar die kleuren te bereiken. Oeps, ik ga gooien. Ik had er rood op gezet en roze en we gaan nu eventjes die kleuren aan elkaar blenden met de lichte kleur. Zo heb ik toch een beetje de roze kleur die ik wilde bereiken. Met een beetje diepte. Nou, de oogjes die mogen weer lekker eruit springen en wit worden. Ik gebruik hier deze gelpen daarvoor. Dan maak ik allebei de oogjes helemaal wit. Nou, ik denk jullie zijn dat muziekje vast wel zat. Ja, het is niet anders natuurlijk als je gewoon real-time opneemt. Ik kan niet blijven kletsen. Dat vind je vast ook niet leuk. En nou, muziekje is misschien wel irritant op een gegeven moment. Ik heb even doorgespoeld. En ik maak voor jullie de pupillen zwart. Met daarin een highlight met de witte pen ook weer. Nou, tot zover de panda. De panda is af. Tenminste met het kleuren van de potloden. Met deze kleuren ga ik de boom doen. De bast van de boom. Ik begin ook weer met de lichte kleuren op te zetten. Dan begin ik natuurlijk weer verkeerd om. Zo blijven. En zo blijven. Want anders dan raak ik in de war met waar het licht en donker moet. Dus hou hem zoals gewoon het kaartje hangt, staat of hoe dan ook. Nou, vervolgens tegen het licht ook weer de middentonen aan. Inmiddels ken je het rieltje misschien al wel. Eerst licht, dan de middentoon en dan steeds verder naar donker uitwerken.
vervolgens natuurlijk daaronder dan de donkere kleur. En vervolgens gaan we het geheel weer samenbrengen met de middentoon. Verbinden we de lichte kleur met de donkere kleur. Tot zover de bomen. Gaan we verder met de blaadjes. Deze kleuren ga ik gebruiken voor de blaadjes. Ook weer een lichte, een donkere en een middentoon. We zetten weer op met lichte kleur. Ik gebruik bewust zo min mogelijk verschillende kleurtjes om jullie het makkelijkst het effect te laten zien. Dus 3 kleuren, licht, midden en wat donkerder. Zodat je gewoon snel en gemakkelijk de kleurenoverloop kan maken. Je ziet me de hele tijd de potloden draaien als je goed kijkt. Door het potlood wat schuin te houden en je draait hem steeds, dan kun je zelf soort van je punt scherp houden. Het is natuurlijk zonde als je precies de punt gebruikt en die bot maakt en dan elke keer je potlood moet slijpen. Dan is hij binnen no time op. Dus vandaar dat ik steeds het potlood draai. Tot zover de middentoon. En dan ga ik weer verder met de donkere kleur aan de onderkant van de blaadjes, daar waar de schaduw zit. En dan kunnen we daar weer met de middentoon. Met de middentoon maken we alles wat zachter. We blenden de donkere kleur met de middentoon en de lichte kleur met de middentoon. Ik ga met de koala niet meteen met een zwarte fineliner aan de gang, maar met een vulpotlood. En het fijne van een vulpotlood is dat hij altijd een mooie scherpe punt heeft. En je hoeft hem lekker niet te slijpen. Dat werkt heel fijn met die fijne lijntjes. Dus ik ga hier ook vacht zetten, net zoals bij de panda.
maar dan wat zachter door grijze haartjes soort van te creëren. En her en der nog wat schaduw aan te zetten. Dat is dan heel gemakkelijk met zo'n fijne punt. En voor de highlights, daar komt hij weer, de gelpen, de witte gelpen. Net even wat beleving erbij door de lichtinval op de vacht. Door dat wit aan te zetten. En her en der wat accenten. Nou, dat is hem dan, denk ik. Nou, bij mij weet je natuurlijk nooit, maar... Oh, hier nog eventjes wat blauw. De oogjes wil ik altijd graag even een beetje een blauwe gloed geven. Een beetje diepte eigenlijk erin creëren. Dat doe ik met een blauwe potlood. En daar probeer ik weer een beetje de zachtheid te creëren door met wit te blenden. Zodat het heel licht is. Een heel licht accent. Tot zover de koala. Bij de panda zijn we natuurlijk ook nog het blauwe vergeten. Dus dat zetten we nog ook eventjes erbij aan. Nou, daar zijn ze dan. Zo zijn ze klaar. Ik heb de pannen natuurlijk, hier op de koala kan je natuurlijk ook nog schaduw geven. De pannen heeft schaduw, maar de koala zit wat hoger, dus eigenlijk een beetje zo. Dus mocht je er iets onder tekenen, kan je daar helemaal aan de onderkant wat schaduw aangeven. Nou, tot zover de potloden. De potloden van Derwent heb ik gebruikt, de Lightfast potloden. Het idee is denk ik met elke potlood wel ongeveer hetzelfde. Ik bedank jullie voor het kijken. Ik neem nog de andere 2 materialen op. En dat is met de eddingbrushpennen, de waterbrush en de alcoholmarkers. Die zie je in een andere video, anders wordt het te lang. Bedankt voor het kijken. Groetjes. Vergeet je niet te abonneren. En klik op het belletje, dan krijg je vanzelf een melding bij een nieuwe video. Bedankt voor het kijken. Graag
Graag tot de volgende keer. Groetjes!